Een nieuwe aanpak van leegstaande kantoren in Friesland liep het aan te slaan. Ze hebben het jettergebouw van de Nederlandse Bank in Drachten verhierd om Lietse bedrijven. Ik het pand van de ING om het Zuiderplein in Ljouwert werd opdeeld en verhierd door Lietse hierders. Frieske bouwopleiders komen in actie om de bouw in Friesland een impuls te jagen. Nou snel werd er een brandbrief aanbieden aan gemeenten en wenningcoöperaties, maar daarin verschaten onbevellings. Zij zullen in het rand van Ljouwert culturele haatzet 2018 stads- en dwarpskeren restaureerd worden matten. Van 1 januari zou er in Friesland ik trouwd worden in de Bosk. Het gaat om het Drents-Friese Wold bij Appelskeer. Het eerste bosbeheer heeft daardoor een overeenkomst sletten maar het bedrijf Trouwstart in Oosterbeek. Bruidsberen kennen Fries terjochten op 4 locaties in Nederland en er volg je meer. De vogelbescherming is goed te spreken door de resultaten die de saneerde gruidevogelboeren de Tauronier hellen hebben. In Friesland doen 24 boeren mee aan het project. Landelijk neemt het als kriezen haast eltsier, maar staan 5% oud, zou toch blikken niet onderziek. Uit tellingen bij gruidevogelboeren blijkt dat het als kriezen vliegenier, maar het 10% tanommen is. Joen en vannacht komen ze op mist, het wordt een gratis zien. Morgen een soort bewolking, maar ik zinnen. Het wordt 17 graden en er zit een vrij krachtige zuidwestenwind.